Jan-Jaap, jij duikt in het levensverhaal van Paulus. Laat geen kruimel liggen. Hallo, maar ik ben vormgever. Nu even niet. Jij weet het meeste van Paulus. Ik? Ja. Bart, jij helpt. Fred, jij gaat voor Paulus Today. De PKN heeft daarvoor 4 subthema's bepaald. 4? Ik mail je ze. En Esther, jij doet product Paulus. Branding is jouw ding. Creëer een boost die zijn weerga niet kent. In mijn eentje? We doen hier niets in ons eentje. Paulus op een koffiemok als pimpam Paulus spel. Als sticker, knuffel, vlag en sjaal als badschuim zit kan allemaal. Het verkoopt zich bliksemsnel. Hype, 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 hoera, een rage, oh la la. Paulus aftershave en Paulus tandpasta. Hype, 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 hoera, een rage, oh la la. Paulus als collectus uit de membralia. Paulus op een pannenlap als muismat of high-tech. Als sleutelhanger of servies, als rijst, als drankje en biscuits, maakt iedereen maar gek. Kom op, ja, ik kan het zien. Ik kan het zien. De toekomst is voor mij geen geheim. Ja, dat zal wel. Wat kost dat? Slechts 5 zilvers, jongen. Dat is niks voor jou. 1. Is die toekomst nu zo weinig waard? Het zijn zilverstukken. Ja. Oké, 2. Ja, 3. Ja, vinden we iedereen leen of zo? Wie zijn geld is het? Ja, wij. 2,5, maar daar wil ik wel goed van aan. Geef. Ja, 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 ja. Ik heb het niet van te vertellen. Ja. Kijk maar aan. Ik zie. Een grote roze wolk. Zoveel. Schrijven is mijn passie, weet je. Nou ja, naast mijn vak als arts dan. Ben jij dokter? Eigenlijk ben ik dokter. Een mooi beroep hoor. Tot ik met mijn Jezus meeging. Met Jezus? Ik was een van zijn leerlingen. Mijn eerste boek gaat ook helemaal over hem. Over hoe hij met mensen omging. Die anderen juist links lieten liggen. Lamme, melaatse, blinden. Als hij met ze omging, dan gebeurde er altijd wat. Mensen voelden zich beter. Noem het een wonder. Ik kan alleen maar zeggen, een diepe laag geraakt. Een veenbrand die misschien al jaren woedde. De hemel kwam op aarde in een verblindend licht. Om mij met nieuwe krachten. Ontdekking van een inzicht dat opstond in mijn hart. Een streep door wat ik noem mijn oude leven. Die lichtflits uit de hoge gaf mij een nieuwe kijk. Alsof ik nieuwe ogen heb gekregen.
Geen kort haar. Vrouwen moeten zwijgen in de gemeente. Het gezag erkennen van hun man. Niet opvallen met opzichtige haardracht, dure kleding, goud of parels. Zich bescheiden laten onderwijzen. Wat is dit voor een onzin? Ben je nu Winnie of Priscilla? Ja, allebei hoop ik. Schrijft hij dit echt? Nou, wat ga je doen? Ja, onmiddellijk terugschrijven. Dit pikt Priscilla niet. Oké. Okay. Ga je gang. Paulus, sinds ik jou heb ontmoet, voel ik me fier, voel ik me vrij. Wat jij me zei, raakte me. Taart en champagne! Komt zo. Nou. Oh, wat is die?